Guillaume François, quelle est votre analyse du match? Elle est difficile. On savait que c'était un match très compliqué. On sait aussi qu'on est dans une passe très difficile. On a du mal à jouer de nouveau le football qu'on avait en première période. Finalement, on avait quand même ces 3 points en poche. Et quand tu gagnes 1-0 ici à 5 minutes de la fin, tu ne peux pas encaisser ce but et on est très déçus forcément. Un match typique pour la série, hein, typique pour la D1B. Je ne sais pas si c'est un match typique. Ici, c'est une équipe toujours très difficile à jouer. Elle ferme beaucoup, elle ne laisse pas beaucoup d'espace. Nous, ce n'est pas ce qu'on préfère forcément, vu qu'on essaie de prôner un football osé qui part de l'arrière. Après, on le savait avant de venir. On a essayé de faire le maximum. On n'a pas encore su vraiment remontrer ce qu'on avait déjà montré pendant la première partie du championnat. Mais comme je vous dis, on avait les 3 points à 5 minutes de la fin. C'est ça qui est ralent aujourd'hui. Avec 1 point sur 9, ça va être difficile de jouer un rôle encore dans cette deuxième tranche. Non, pas du tout. On sait qu'on est mal parti. Il faut se reprendre. Il nous fallait les 3 points aujourd'hui pour reprendre un peu de confiance. Mais on reste objectif, on reste positif. Et on sait que c'est encore long, même si ce n'est pas beaucoup de matchs. On peut encore enchaîner avec une bonne série et revenir vers le haut. Mark Brijs, net uit de kleedkamer. Wat zei je tegen de spelers? Ik heb ze nog niet gezien. Ik ben de andere kleedkamer ingevlucht. Nee, wat zeggen. Ik denk dat de eerste helft dat we goed hebben trachten te voetballen. Veel over die buitenkanten. Te weinig gevaar. Te weinig balvastheid ook vooraan. En de tweede helft was het echt een dieptepunt. Weinig combinaties, slordig balverlies. Ik denk dat we eenmaal buiten die penalty aan de goal zijn geraakt van de tegenstander. Dus de tweede helft was wel slecht. Met wat geluk ook op voorsprong gekomen, want een echte penaltyfout kunnen we het niet noemen, hè, dat handspel. Ja, dat is een scheidselijke bewoording. Ik weet het niet, ik durf er niet over uit te wijden. Ik denk niet dat we dat echt verdiend hadden op dat moment. Wat is jouw verklaring voor die mindere tweede helft van Beerschot Wilrijk? Er zijn verschillende verklaringen. Er staan een aantal jongens op plein die 11 weken niet hebben gevoetbald. Dat heeft niks met vermoeidheid te maken, maar vooral met ritme te maken. En dan zijn er duidelijk een aantal in een vormdiep. En dat maakt dat het erover is als je dat niet snel buiten dat in het begin helemaal in het begin dat we de kans krijgen van Hoffer, dat hij alleen voor doel komt. Als je dan dat doelpuntje maakt, dan kan dat misschien wel wat soelaas brengen. Dat gebeurt dat niet en dan de tweede helft wordt echt een dieptepunt in ons seizoen. Volgende week ook nog eens Losada missen, dat wordt wel heel veel, hè? Het is al heel veel, hè. We hebben een enge kleine kern en een aantal jongens die terug zijn aan het komen die dadelijk het ritme missen om op dit niveau te spelen. Elke man die je dan nog extra verliest is er eentje te veel. Kan Beerschot Wilrijk nog een rol spelen in de tweede periode, denk je? Ik denk dat wij op Cerkelenbrugge ook 3 punten verloren de eerste ronde. En, we hebben gelijk gespeeld tegen 2 maanden tegen AT-Verleen. We hebben nu verloren, dus we stonden 1 punt achter. Maar ook tegen Westerlo hebben we 2 keer gelijk gespeeld. Dus uiteindelijk, als je statistisch gaat vergelijken, dan staan we 1 puntje achter op het schema.